Ik denk, ik gooi hem eens aan de vatten. Ja jongens, en wegjes. Kunnen ze in de kloof, hè? Trek die deur op. Stap. En kunnen we erop even, vrienden? Dat signaal doen, of niet? Ja, gewoon zo. Zak iedereen door de knek. Iedereen door de knek. Ja, Of de moois afgepakt. Ja, goed, gewoon doen. gebeuren. Kijk, Erik. niet normaal. De hele zaal. De ganse Met het hoofd, jongens, afgebeld en iedereen in de zaal. Kunt u met z'n allen? 1, 2, 3. Hup, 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 hup. niet normaal. De hele zaal. De ganse hal, sleutelbal. Zou je Stef erop kunnen? Ik denk jongens. Stef. Kunt u? Van de schrik is niet bekomen. Hoe ik ver. Ik denk, dat overkomt geen tweede keer. Wat moet ik het? Oh, geen zin in Stef. Tent. Dan komt ook een tweede keer. Afgekeurd laaien. Ja, echt afgelaaien. Ik ben er weer in. Ik denk, het zal er niet. Nee, dat kan echt niet. Iedereen met de knie. Iedereen door de knie. Kom, zakken, zakken. Dat kan je daar niet. Dat kan echt niet. Niet normaal. De hele zaal. De ganse haal. Wat? Sleutelbal. Dan komt hij. Niet normaal, de hele zaal, de ganse hal, sleutelbal. Niet normaal, de hele zaal. Niet normaal, de hele zaal, de ganse hal, sleutelbal. Niet normaal, de hele zaal. En wat kost een sleutelbal? Stuurbal. Ja, weer